Mijn gast is Ivrich Alberg. Hij is oud topatleet, sprinter geweest. Ivrich, goedenavond. Welkom in Start & Finish. We gaan vandaag praten over topsporters of topsport in Suriname. En ik heb jou gevraagd om aan te zitten vanwege het feit dus dat je ook oud topsporter bent. Je hebt onder andere in de Verenigde Staten gestudeerd. En daarnaast weet ik dus dat van huis uit je opleiding ook is gericht op het financieel vlak. En de laatste tijd is er zoveel gesproken, gezegd binnen onze sportwereld met betrekking tot hoeveel geld Surinaamse atleten moeten krijgen. Is het realistisch wat je allemaal hoort van onze topatleten? Hoeveel topatleten hebben we in Suriname? En daarover gaan we dus vanavond praten. Nogmaals, ja, dankjewel Desje voor de gelegenheid dat je me weer hebt uitgenodigd in de studio. En ook de kijkers en luisteraars van harte goedenavond. Je hebt een aantal scenario's opgezet nadat ik je heb gebeld om te kijken van welke mogelijkheden er onder andere zijn. Wil je dieper daarop ingaan? Ja, dat zou ik uiteraard willen doen als we een slide alvast in beeld konden brengen. Ja. Ik heb hier een begroting, als het ware een budget opgemaakt. Hoe ziet een professionele topsporter zijn budget eruit? En ik zal inzoomen op een professionele track and field atleet, dus een atleet. Natuurlijk, als je in Amerika bent, zijn er natuurlijk verplichtingen waaraan je moet voldoen. En dat zijn bijvoorbeeld de rental, housing. Het hangt er vanaf in welke staat je bent. Bijvoorbeeld atleten kiezen er bijvoorbeeld voor om meer in Arizona of in Texas te trainen. Vanwege de weersomstandigheden en ook de kwaliteit van atleten daar. Het is belangrijk dat je een bepaald bedrag dan betaalt, 750, kan variëren tussen 57 en 1250 US dollar per maand. Je gaat natuurlijk een eenvoudige cellfoon dataplan moeten hebben van ongeveer 80 dollar per maand. Transport, inclusief gas, je kan een rental car huren, $450 per maand. Soms kan het ook zijn dat je, als je het goedkoper wilt, heb je gewoon een scootertje dat je naar de training kan gaan. Je hebt ook aansluiting met de Elite Track Club, dat is ongeveer $1000 per maand. Food, hoe weet allemaal, voedsel is een belangrijke bron voor sporters. Healthy food in Amerika kost wel duur, dus het budget kun je ruim stellen op $600 per maand. Je hebt supplementen nodig, die kosten ongeveer $300 per maand. Hoeft niet elke dag, elke maand, maar sommige supplementen gaan sneller op dan de andere. Voor fysio en massage kan je komen op $500. Miscellaneous zijn dingen zoals tandpasta, crème, parfumerie. Je hebt de insurance, health insurance is wel belangrijk, is $450. Dus voor een professional atleet die wilt wonen en trainen in Amerika, zou je ongeveer per maand ongeveer $4,230, laten we maar afronden op $4,300. Dus per jaar zou je ongeveer een $50,760 nodig moeten hebben. En dat is als een professional atleet. Maar dan heb je in mijn geval, ik heb in Amerika gestudeerd en ik heb meegedaan in de NCAA division. Daar had ik natuurlijk een full scholarship. Het enige wat je kreeg per maand was een budget van $950. En jij moest dan uitkiezen, je school werd betaald hoor, alles. Mm-hmm. Het enige waarvoor je moest zorgen was je rent of je food meal plan. Kom je op ongeveer $950. En per jaar komt hij op $11,400. Als je een college student bent met een full scholarship. Dus hier heb je vergelijking van een professionele atleet en een college atleet. En een college atleet. Okay. Mm-hmm. En dit geeft in principe aan het verschil in kosten. Hè? Kijk, als je in Amerika bent en je hebt geen degree of je hebt geen ondersteunende scholing, dan wordt het als professioneel atleet moeilijk om in die maatschappij of in die sportgemeenschap prestaties te gaan leveren. Dus vandaar dat wanneer atleets uit high school komen, dat ze eigenlijk hun educatie hebben afgerond en ze hebben als het ware een mogelijkheid om professional te worden. Want dan hebben ze zelf dan via de NCAA college system
hebben zichzelf in de top weten te werken. Mm-hmm. Misschien kunnen we naar die tweede slide gaan. Ja, en de grootste vraag die men stelt is, hoe komen professionele topsporters aan financiële middelen? Je hebt de Olympische Comité van een land of een national governing body, een sportfonds die natuurlijk vereisten gaat opstellen om in aanmerking als topsporter te komen. Je hebt endorsement deals. Endorsement deals zijn vrijwel in de wereld, zijn toch wel de meest belangrijke bron van inkomen voor topsporters. En dan denken we aan Adidas, Nike, Gatorade, te veel om op te noemen. Zo'n atleet wordt dan een brand ambassador van zo'n een brand. En dan heb je als derde een prize money. Dat is wanneer je gaat participeren aan internationale toernooien. Kijk bijvoorbeeld tijdens Rio Olympics. Als je bijvoorbeeld in de prijzen valt, een gouden medaille behaalt, kan het variëren dat je bijvoorbeeld een $510.000 krijgt als we kijken naar Azerbeidzjan. Maar in de UK ziet men het niet als een performance. Dus de UK-athletes hebben geen geld verdiend aan een gouden medaille. Okay. Ook bijvoorbeeld Michael Phelps had verloren van een jongen van Singapore. En die jongen had $1 miljoen verdiend. Dat was zijn prize money. Dus dat is het zo'n beetje hoe het namelijk voor een atleet, een topsporter, qua finances, hoe hij zijn bronnen van inkomen natuurlijk kan uitgeven. Ik wil toch even met betrekking dus tot dat aspect de bronnen van inkomsten inhaken. In Suriname is het wat endorsement betreft letterlijk en figuurlijk koppijn en een probleem. Ja. Omdat bedrijven sponsoren atleten haast niet. En als ze dat doen, is het bijna... Ik wil niet zeggen niet te verwaarlozen. Je hebt wel enkele bedrijven die iets significants doen. Maar over het algemeen is de sponsoring van bedrijven in Suriname een probleem. Hoe kijk je daar tegenaan? En hoe los je dat bijvoorbeeld? Zou je dat kunnen oplossen? Kijk, sport is een business. En ik denk dat wanneer je jezelf gaat koppelen aan een atleet of aan een vereniging, dan moet het namelijk een toegevoegde waarde zijn voor jou. Als je een product hebt en je maakt die koppeling met een topsporter of met een vereniging, dan moet het een win-win situatie worden. Wij moeten uit het sponsoring gedeelte stappen. Het is geen sponsoring meer. In de wereld praat men over business deals. Weet je, ik heb een bepaalde ranking in de wereld en dat verkoop ik aan je. En ja, natuurlijk met mijn social media, met mijn fans achter me, probeer je dan via endorsement deals probeer je dan hun producten te verkopen. Er is een plus, er is een meerwaarde. Dus misschien moeten wij daar naar gaan kijken. En ik denk dat de particuliere sector, voornamelijk met het bedrijfsleven, een groter impact zal hebben op de ontwikkeling van de sport. Dus het moet niet alleen een overheidsaspect zijn, maar het moet een totaal pakket worden waarbij bedrijven ook inkomen. Oké. Okay. Mm-hmm. We gaan verder gaan. Ja. als we naar de volgende slide gaan. Kijk, natuurlijk als je in aanmerking wilt komen voor... bij die vorige slide hadden we gesproken over een national governing body die waaraan je moet voldoen, zijn er natuurlijk vereisten. Het uitgangspunt om in aanmerking te komen voor zo'n A-status of een EPA, in Amerika is het een EPA, het is een athlete agreement. En dat wordt alleen verstrekt aan atleten die een significante betekenis hebben in de sportwereld. En dat is een top 8 prestatie tijdens een WK of een Olympische Spelen, senioren niveau. We praten niet over Youth Olympics. Paralympische Spelen komen ook aan de beurt. Of een ander internationaal topsportevenement waarbij het deelnemersveld identiek is aan een WK. Dus we praten hier echt over een top 8 in de wereld zijn om in aanmerking te komen voor een scholarship of een tegemoetkoming. Volgende slide. Ja, de volgende slide. Ja, en natuurlijk is het belangrijk de voorzieningen voor die topsporters. Ik heb hier een voorbeeld genomen van Nederland, waarbij er een compensatie is voor hun topatleten die in de top 8 zitten. Ze krijgen natuurlijk een financiële tegemoetkoming, dat is aan de hand een stipendium.
Dat is aan de hand van hun leeftijd. Krijgen ze een bruto bedrag per maand. Natuurlijk bij aftrek van de kosten, het netto bedrag. Maar je ziet dat ze, dus een A-status atleet komt maximaal op ongeveer 30.000 euro per jaar. En dan zit die man in de top 8 van de wereld. Ja, ja. Toch? Hij krijgt kostenvergoedingen als hij naar wedstrijden moet gaan. Hij kan weer declareren. Ik heb ook begrepen als je in de top 8 bent in Nederland, dat je ook een vervoer krijgt. Want ze hebben een samenwerking met Toyota. Maar daarnaast is er ook topsport en onderwijs. Want je krijgt zo een voorziening, maar je gaat je verder moeten ontwikkelen op sport, op binnen maatschappij, toch? Je moet je voorbereiden. Life after, profession, being a professional athlete. Ja. Dus dat komt allemaal in dat pakket. En men kijkt ook naar werk en advies. Dus zo ziet het ongeveer eruit, een voorzieningenpakket voor topsporters in het buitenland. En dan praten we echt over de top 8 van de wereld. Oké. Okay. Volgende slide. Ja, dus, maar ja, niet iedereen kan een professionele topsporter worden in de wereld. Ja, de kans om een professionele topsporter te worden ligt echt minimaal. Tussen de 0,08 en 1,7%. Dus dat moet je sowieso in je beleid ook opnemen. Dat niet ieder die in die noemt een topsporter te zijn, dat hij het Olympische medaille gaat kunnen halen of in de finale gaat kunnen staan. Dus met die zaken moet je sowieso rekening houden. En ja, dan zie je weer teleurgestelde atleten wanneer ze niet op dat niveau kunnen komen. Maar het is altijd goed dat je atleet jezelf laat informeren, educeren van hey, waar sta ik in de wereld en hoeveel heb ik nodig om op een volgende level te accelereren. Mm-hmm. Oké. Okay. Volgende slide. Ja, dus hier heb ik een indicatie gemaakt over onze topsporters, wat ze in de wereld zouden moeten verdienen. Zijn ze bijvoorbeeld in de top 8? Voor zwemmen verdienen ze rond de $40,000, $60,000 per jaar. Atletiek is echt onderbetaald. Als je onder de top, buiten de top 10 zit, zit je onder de $15,000 per jaar en de jongen zoals Usain Bolt, hij is helemaal niet... Dat is een uitzondering. Dat is een uitzondering, ja. Want zijn endorsement deals zitten dicht tegen de $20 miljoen per jaar. En maar dat zijn echt eigenlijk gevallen die je niet normaal ziet. Ja, klopt. Want ik bedoel, als je gaat vergelijken met andere topatleten in de wereld, dan hebben we het over atletiek, daar staan die heel ver achter. Ja. En dat, daarom heb ik ook gezegd $50,000. Als we kijken naar Justin Gatlin en dat soort atleten, met hun endorsement deals, dan wordt dat bedrag, komt dat bedrag veel hoger. Dus daarom is die endorsement deal voor een topsporter ontzettend belangrijk in het gebeuren. Wielrennen, professionele wielrenners verdienen rond de 26.000 en 37.500. Aan de hand van hun ranking gaan ze in een league, een pro league bijvoorbeeld, dan komen er prize monies erbij, waardoor ze dan een veel hoger bedrag kunnen innen op jaarbasis.